Zo, goedemorgen. Het is een hele mooie dag vandaag om de vlog lekker te beginnen. We gaan richting de sportschool. En het is nog lekker voor 12 uur. Dan gaan we lekker een beetje sporten. En dan gaan we de dag vandaag starten. Ik heb eigenlijk geen idee wat ik ga doen. Oprecht geen idee. Ik weet wel dat ik natuurlijk eerst een filmpje moet gaan afmonteren. En op het internet moet gooien. Maar gaan we vandaag richting de stad? Wat is er eigenlijk te doen? Wat is er te doen? In ieder geval moet ik mijn geld pakken, want dat moet ik niet vergeten mee te nemen. En dan misschien gaan we wel richting de stad. Ik heb zin om ergens een... laat ik het zo zeggen, niet zozeer de stad, ik wil een hoodie kopen. Dus wat het ook wordt, ik wil ergens een hoodie vinden, dat ik dat lekker kan aantrekken. Dus, ik zou zeggen, kom maar lekker gezellig mee met mij op avontuur. En dan zien we wel wat we doen. Wat? Ik kan outside. Of course, je kan go outside. Ik kan dit door je video. Zo, ja man, ik zal ik wat eten. Dus dat zijn niet. Die koelkast is zo droog. Niets bijzonders zit in die koelkast. Kijk hier. Niets bijzonders. Ik heb altijd 1200 variaties. Sommige zelfs dubbel aan sausen in mijn koelkast. Niets bijzonders. Dat zeg je saus. Niets bijzonders. Bam! Welkom in mijn keuken en we gaan lekker kokkerellen. Ik heb alles al klaargezet wat we nodig hebben voor een heerlijk eitje. Ik ga het je even laten zien. Zwarte peper en zout. Een uitje en tomaat. We hebben onze geraspte kaas. We hebben ons pita brood. De eieren uiteraard. Onze bieslook. Een pannetje. En als laatste zijn we op zoek naar culinair geboterham. En daarmee zal je het moeten doen. Laten we gaan koken. Oké, het zit er weer op. Het gerecht is klaar. Ik ga het heel even laten zien. Is het geen plaatje? Oeh, eet smakelijk! Zo, dat was dat en het was absoluut heerlijk. We gaan nu richting de studio, omdat ik bij de entree waar we het pand binnenkomen wat sfeerverlichting wil plaatsen, ledverlichting. Want het is nu momenteel wit en soms hebben we activiteiten of feestjes in het pand. En dan wil je dat de entree wat leuker, wat warmer is aangekleed dan witte ledverlichting. Dus we gaan de boel opmeten daar beneden en vervolgens gaan we richting de Action of een of andere bouwmarkt waar ik die ledstrips kan kopen die lang genoeg zijn. Blijf kijken. Wat een mooie dag om buiten te zijn. La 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 la. Oké, stop de onzin. We moeten richting de studio. Oké, we zijn er. Ik moet heel even kijken. We gaan heel even bij de buren aankloppen. Oké, die is niet aanwezig. Maakt niet uit. We gaan lekker naar binnen. Oké, we zijn er. Lichtjes aan. Dus mensen, jullie kennen allemaal wel de hal inmiddels. Het gaat om deze verlichting die je hierboven op het plafond ziet. Waarvan we zeggen, het ziet eruit alsof je in een ziekenhuis binnenkomt. Zeg even gedag aan Jim. Wat is het? Jim van Fast Forward. Fast Forward. Yes, yes, yes. We gaan op zoek naar een winkel waar we... die ledstrips kunnen kopen, ongeveer 15 meter. We hebben er 2 nodig. Laten we hopen dat we slagen. Moet wel lukken, wat toch? Moois maken, jawel. Ja, gaat wel lukken. Oké, met gierende banden gaan we hier weer weg. Een stukje van 5 meter kost hier, wat is het? 150 euro. 150 euro. Spontaan slappelach. Maar wel een hele mooie zaak, echt geweldig. Ja, je zag die Porsche voor de deur staan, toch? Ja, nee, echt die Porsche. Even, toen we die Porsche al zagen... was het al zoiets van,
Maar weet je het mooie van dit soort zaken? Dit is gewoon iemand die goed is, een goede webshop heeft gebouwd. Programmeurs heeft in dienst en een product. Ja, en de beder. Ik ga ook maar zoiets starten. Dus we zijn weer in mijn tweede huis, de Praxis, zoals altijd. En we gaan heel even een schakelaartje kopen waarmee we die witte lichtstrips in ieder geval aan en uit kunnen schakelen. En ja, we gaan ook heel even kijken wat ze voor ledjes zelf hier in het assortiment hebben. Oké, dus die stripjes die hebben we gehaald. Dus dat is goed. En nu gaan we naar kantoor. En dan gaan we kijken hoe we dat het beste kunnen aansluiten. En als er iets nodig is, kunnen we nog terugrennen naar de bouwmarkt. Want die zijn gewoon nog lang open. Kijk, het is eindelijk nu af. Nadat we eigenlijk de hele dag hebben gewerkt, hebben we hier rondom, waar eerst een witte LED-strip zat, hebben we daar blauw gemaakt. En bij de ingang, bij de voordeur ook. Dus hier is hij mooi blauw. Die kunnen we op een andere kleur zetten. Of, eens even kijken. Laten rollen. Oh, grappig. En hier aan deze kant, ik heb mijn camera heel erg licht gezet. Dus vandaar dat het op camera. Nou, laat die hier ook maar even rollen. Let's roll. Grappig. Dus al met al is het geslaagd. De lichtstrips die zitten in het plafond. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze vlog. Het was een snelle jelle, maar ik ben tevreden. Het wordt tijd om weekend te gaan vieren. Ik spreek je later. Ik wil je vragen om te abonneren op mijn kanaal. Find the creator één woord. Like en subscribe. En ik zie je tot de volgende vlog. Bye bye.